Traffic is making me sick. Boy, I can't wait to have you near. I gotta hurry, hurry, hurry now. Quick, quick, quick. Just step on the gas, 'cause I don't wanna miss this. This opportunity will only come once in my life. My life. I gotta hurry, hurry, hurry now. Quick, quick, quick. Just step. Burgemeesters van de gemeentes, u ook heer Beeldker, ik had u nog niet ontmoet, en de vertegenwoordigers, voor zover de burgemeesters niet aanwezig zijn, vragen om zo meteen dit prachtige mooie bouwwerk eigenlijk omhoog te trekken. En dat symboliseert eigenlijk een beetje dat we zeg maar, ook ons best moeten doen om het ondernemersklimaat hier heel aantrekkelijk te houden. Dus het is niet altijd makkelijk, maar met vereende krachten zullen we daarin slagen, daar ben ik van overtuigd. 1, 2, trekken. Hartelijk welkom. In het bijzonder onze gasten eigenlijk, de heer Biesheuvel en de heer Van Gent. Burgemeester, burgemeesters, wethouders, vertegenwoordigers van elke instantie die ik niet noem. En vooral ook onze ondernemers. Mede dankzij jullie zijn we hier met z'n allen in deze prachtige tent. Jullie zitten hier dus nu op dit evenement, wat we met z'n allen gaan beleven. De standhouders hebben er weer verschrikkelijk veel aan gedaan om er iets moois van te maken. Ik vind het grote klasse. Wij vragen altijd, wij faciliteren, wij zorgen voor de organisatie van het evenement. Maar wij hebben jullie nodig om er iets moois van te maken. Dat kunnen wij gewoon niet alleen. U heeft het al gezien bij de ingang. U hoort het hier, u ziet het hier. Noordoost-Friesland is dwaande. En dat geldt ook voor deze expo. Ik wens iedereen een hele goede beurs. En u weet ongetwijfeld dat de meest succesvolle ondernemers zijn ondernemers die netwerken. Netwerkende ondernemers zijn de meest succesvolle ondernemers van de afgelopen jaren. Dus het is heel erg goed, heel erg verstandig dat deze expo georganiseerd wordt. Het is ook heel erg goed dat u er allemaal bent. Want ik weet zeker dat netwerken, dat geeft inspiratie, dat geeft energie. En dat is gewoon heel goed, dat helpt enorm bij succesvol zijn. Ik wens u allemaal een hele mooie expo. Veel succes met ondernemen en hartelijk dank voor de uitnodiging om hier te mogen zijn.